Goedenavond, het is zaterdag 2 december en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. In aanloop naar de feestdagen is het een drukte van je welste bij mensen die thuis een pakketpunt hebben. Zo ook bij Job uit Arnhemuiden, die met plezier pakketjes aanneemt. Ja, het is heel druk en ik geniet ervan. Gesprekken in de buurt, dat vind ik gewoon leuk. Job is geboren met spasmen in zijn benen en armen. Daardoor kan hij moeilijk lopen. Dus dit is zijn ideale manier om iets bij te verdienen. Ik kan vrij weinig baantjes buiten het huis, dus dan is dit een heel makkelijk baantje. Want je hoeft alleen maar thuis te zijn. En verdient het ook nog een beetje dan? Ja, het verdient 25 cent per pakketje. Dat denk je, oh, dat is weinig. Nou, als je er 600 tot 800 per maand hebt en in deze maand zelf 1000, dan tikt het toch wel lekker door. En daar is hij blij mee, want dat geld kan hij goed gebruiken. Ik heb gekeken, ja, je moet hier beginnen maandag met de rijles in een aangepaste auto. Maar ja, dan kan ik na mijn rijles, wil ik graag een auto kopen en daar ben ik voor aan het sparen. Daarvoor moet hij alleen nog wel flink wat pakketjes aannemen. Voor een prikkie je auto laten wassen. Het kon gisteren en vandaag bij 10 Zeeuwse wasstraten. Het is een actie van landbouworganisatie ZLTO en verkeersveiligheidsorgaan ROVZ om de Zeeuwen een beetje tegemoet te komen die tijdens de oogsttijd te maken hebben met slik op de weg. We hebben natuurlijk een heel nat seizoen ook gehad, dus laten we deze actie weer optuigen. En we hebben 10 autowasstraathouders bereid gevonden om daaraan mee te doen. Dus we denken dat dat mooi is om de inwoners tegemoet te komen. De boeren moeten ook draaiwerk kunnen doen natuurlijk. Dus deze actie vind ik wel heel leuk, dat je daar als bedankje dit voor terugkrijgt. Voor €2 is de auto weer schoon en daar maken de klanten gretig gebruik van. Ik rijd ook nog eens door de polder en dan is dat ideale dat zo kan. Voor weinig geld eigenlijk. We grepen onze kans. Ik denk, dan gaan we nu eventjes de auto weer lekker schoonmaken. Hij was erg vies. Ja, we hadden het goed opgespaard. Dus het was hard nodig dat hij weer gewassen werd. De slik op de weg wordt door de boeren zelf zo snel mogelijk opgeruimd. Deze auto's kunnen in ieder geval weer spik en span de weg op. Minke dat hij doet. Zo, is weer helemaal schoon. Dat bedoel ik. We kunnen er weer tegen. Niet dan? Ja, goed zo. De Nederlandse tak van de Rotary Club, een wereldwijde vriendschapsorganisatie, bestaat 100 jaar. En dat wordt gevierd op de Grote Markt in Goes, waar op een bijzondere manier geld wordt opgehaald voor een goed doel. Wij zijn aan het fietsen van Bergen op Zoom naar Goes voor het goede doel. De fiets komt alleen niet echt vooruit. Jawel. Als je je ogen dicht doet, dan zie je hem gaan van Bergen op Zoom naar Goes. De leden fietsen voor Shelterboxen, een initiatief voor mensen en gezinnen in rampgebieden. Als een gezin dan op straat staat, dan wil je ze toch iets kunnen bieden. En een shelterbox bestaat uit de eerste levensbehoeften die zo'n gezin nodig heeft. Dit zijn ze, de Shelterboxen, met daarin hulpmiddelen als een tent, kookspullen of een deken. Ze kosten €750 per stuk en de Rotary wil geld ophalen voor 10 exemplaren. Maar of dat in 1 dag gaat lukken? Daar doen we ons best voor. Mocht dat vandaag niet lukken, dan hebben we nog een hele week om dat doel te halen. Want de Rotary bezoekt ook nog andere plekken in Zeeland. Ze eindigen in Hulst. Tot die tijd kunnen ze nog wel wat fitte mensen gebruiken. Ik merk dat ik, nu ik zit te praten, behoorlijk buiten adem raak. Ik ga iets langzamer fietsen. Profvoetballer Tom Boeren uit Terneuzen staat sinds januari onder contract bij NAC Breda. Maar de laatste weken heeft hij pas echt een basisplaats veroverd. Trainer Jean-Paul van Gastel ziet het in hem zitten en dat geeft de aanvaller een fijn gevoel. Voor Jean-Paul werd er, wat ik zeg, niet op mij gerekend. En nu wel. Ik vind wel dat ik op zich de laatste wedstrijden wel gewoon voetballend lekker erin zit. Ik vind dat ik meer doelpunten achter mijn naam zou moeten hebben. En niet per se omdat ik veel grote kansen gemist heb. Maar meer in de zin van een spits wil doelpunten maken. Boeren versleet al 10 clubs in zijn carrière. Maar is bij NAC naar eigen zeggen helemaal op zijn plek. Ja, een prachtige club. NAC is een geweldig mooie club. Prachtige fans, mooi stadion. Wat je hier om je ziet, goede faciliteiten. Geweldige club, maar het is een grote club, een volksclub. Er is altijd wat om te doen. Maakt het ook mooi. De druk is hoog. Het liefst wil Boeren promoveren met NAC Breda naar de eredivisie.
Maar daar moet nog wel wat voor gebeuren. Dat is wat wij eigenlijk zouden willen. Maar we hebben ook gezien begin van het seizoen, we komen van heel ver. Dus we moeten met z'n allen vooral heel rustig blijven en niet te hoog van de toren blazen. Maar gewoon week in week uit proberen die punten te pakken. En als dat betekent dat wij volgend jaar heel misschien Eredivisie spelen, zou dat geweldig zijn. Zeeland is in winterse sferen terechtgekomen. Het landschap was op sommige plaatsen wit door een centimetertje sneeuw, bijvoorbeeld hier in Kampenland. En op andere plaatsen in Zeeland waren de daken wit door rijpvorming, zoals vanochtend hier in Middelburg. Vanavond en eerst ook vannacht zijn er weer enkele lichte sneeuwbuitjes mogelijk en ook iets meer landinwaarts. Bij een zwakke zuidelijke wind en temperaturen tussen 0 en min 2 graden. Lokaal kan het dus glad zijn. Maar vooral zondag krijgen we op grote schaal te maken met gladheid. De dag begint morgen bewolkt, maar in de middag gaat het enige tijd sneeuwen en die sneeuw zal blijven liggen. Er kan 2 tot 4 centimeter sneeuw vallen. We moeten dus rekening houden met gladheid in Zeeland, maar we kunnen er ook even van genieten. Totdat de sneeuw overgaat in regen. Maar in Tolen en Westdorpen kan dat bijvoorbeeld wel tot de late avond of nacht duren. Het winterweer gaat ons wel verlaten. Maandag hebben we nog een enkele regen- of natte sneeuwbui bij 4 graden. En vanaf dinsdag wordt het 6 à 7 graden. En tot zover voor vandaag en graag tot zo bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.